gaan nou die vlees fry, né? Why do you look so serious? Bietjie olie. Hoe is gaan nou die vlees fry? Hallo, kom vallen by die Valtijns. Ons maak weer kos vandag. Nou vandag is ons weer die oudtydse koolkos. Cabbage bread, my ma gesê. Cabbage bread maak ons nou met beef, né? En potato, wat praat jy van potato? Beetroot salad en soet patats. Dit is op die menu vandag. Maar voordat ons even gaan, wil ek nou vir die mense wat gevra het, dat pas mense wat die question gevra het, what happened to Mama Bear? So, I had a total knee replacement 6 weeks ago. Die wat ek sit. So now I'm sitting pretty and cooking. Because why? The show must go on. Ek gaan nou prepare en ek gaan nou soveel rijst maak, want het is lekker cold bread. Okay, so what are you preparing first? The cabbage or the potatoes? Ek gaan eers die veggies klaarmaak. Die potatoes gaan in die cabbage curry in. I meant the sweet potatoes. Nou, ek gaan eers die veggies kook. En dan gaan ek die vlees afwas. En fry het in die pan. En dan gaan ek so die kool chop. Are you going to put the meat in the crock pot like you did the last time? No, I'm going to put it in here. En dan gaan ons dat nou lekker kook. Nou jou pa wou nie die geel patat gehad het. You wanted this potato, sweet potato. He didn't want the orange one, he wanted the yellow one. Yes, hy wil die old school way. Soet patat wat soet gemaakt is. Het julle nou ooit so craziness gesien? To be fair, the sweet potato is not actually really very sweet. Its name is deceiving. So now, kom say a sweet patat? No, I don't know. But anyway, I'm making sweet potato very sweet. So ons gaan stroopsoet is. But I'll show you how to make a very sweet potato. Wow. Nou voor die gaan ek op my beentje staan hoor. Oh, toch eens. Ik kan nog niet op die been staan, maar ik sta op al die benen. But anyway, ik heb nog zo'n serie show moet aangaan. Ik kan hem niet patat zitten maken. Nie. So I'm gonna make it on the stove. Zet eerst die stoof aan. Kan ik nog die stoof aanzetten? Maar die stoof gaat niet aan nie. Olietjes. Gooi olie in. Daar gaan die stoof weer af. Because you didn't select the plate. Okay. Die plaat. Ah, say. Die patat is nog geskil. Ek like nie van die patat, want dit lyk vir bruin trek as wat ek begin met die patat. En in die patat gaan ons nou bruin suiker aan gooi. Maar jy nog olietjies warm en then you dip your sweet potato in the hot oil. So wanneer die olie nou reg is, warm, nie brandwarm nie hot nie, just hot, dan gooi ek gooi gewoonlik 'n halwe koppie suiker in. En die ancestors het nou vir my gesê hy is 'n halwe koppie suiker. So vir die beginning, in jou warme olie gooi jy 'n halwe koppie suiker, né? En die punt van die saak is die suiker moet nie brand nie. Hy moet net so 'n bietjie bruin raak. But it's already brown sugar. Hoe gaat dat weer? Okay. Ek het nog nie op dit gebudget, but anyway, as jy nou wit suiker gebruik. Ek gebruik nou bruin suiker, but ek weet mos nou al. So vir die mense wat dit nog wil try, moet maar wit suiker gebruik. So you'll know when it's brown. Then So when it's brown. Then you know it's good. Ek weet nog, jy kan sien dat raak bruin. So gebruik maar wit suiker hoor. And also the disclaimer about the hot sugar, please. Wat van die hot sugar? Shouldn't we give people disclaimers to be careful with hot sugar? Nee, wie weet die wie wil brand warme suiker? Vra maar vir my, because onze toffee appels verkoop en ons het daar en hier is my merk.
Ik heb me hier gebrand met. Heb ik al die pampoen gemaakt voor die mensen? Nee? Ik weet het. Kom wijs voor die mensen hoe raar dit bruin. Kijk eens. Oh, word, it does get brown. And then you can smell the suiker is bruin. And then, daar gooi je nog aardappel, de patat in. En moet niet branden die mensen. So wanneer je sweet potato nog in die warme olie is, nee, dan switch je plaat af naar about 2. And then you add another half a cup of sugar. Kijk eens zo, voor die aardappel. Die plaat is nou afgezet. Je gaat die deksel opzetten. Dan gaan die nog zacht koken. En dan zien we de end result. Zo zet we die plaat weer van elkaar gezet. Kijk eens zo. Het zacht. En kijk die color. Hij moet zo'n color hebben. Een bruin kleur. Is it going to be sweet from frying in sweet oil? Ja. En alsjeblieft, jullie moeten niet laten jullie suiker branden. Dan gaan jullie bitter sweet potato eten. Zodra je nog op bruin geraken, dan gaan we het eten, dan is het nog klaar. En slowly do sweet potato. Just like Mama used to make them. What's the next step? What's the next step? Ik ga nou die kool opsnijden. Ik heb klaar mijn veggies gedaan. Daar is mijn potatoes. Daar is mijn veggies. Gaan we die kool opsnijden. Wat een ziekelijke kool is die nou? Kijk hoe ziekelijk is die kool. Mensen betalen zo duur voor goeden, hè? En je moet betalen voor ziekelijke goeden. Je moet al die protsels af te snijden. I thought you were only going to use half the cabbage. Kook weg, maar ik is zo bang dat ik nu niet als ik halve kook en zet te min. En je lijkt maar van niet zo bij, hè? Je kookt weg, kool is het ding wat wegkookt. Zo je snijdt de kool op en zet je het nog een pak water, maar af te spoelen. Ik weet niet doen aan de mensen het zo op, maar ik is bij het en maak ik gelijk alles afspoelen. Jo. What are you drinking? Oh ja. A good cook needs something to drink. What is it? It's in a very fine fancy glass. Yeah, because I feel fancy. Is it Ora? It's Auros. Wat zal ik nog anders te drinken? Hoe zeg je nog wat anders kan ik nog drinken? Ik ga nou die vlees vrij. Why do you look so serious? Die olie. Hoe is het nou die vlees vrij? You're so silly. Maar kom moet ik nog zitten lachen als ik bezig is? Net in jazz zitten lachen. Je smeert vleesjes. En al die vleesjes is nog vrij. Is there another meat you can do the squirrel gravy with other than Enige meat, die vlees, die dingen is nog niet warm. Even mince? Ik denk mince kan ook wat gedaan worden. Enige vlees kan een mens maken. But, zoals we say, we use what you have in your fridge. So for today, for lunch, we had beef in the fridge. Have you seen those squirrel things? I think you must make it next time. Where people take the squirrel. It's called Alfro Honorary Combersa. But people take the cabbage leaf, Yes. they make a gravy, they put the gravy in, they roll it and they steam it. Yes, it's Alfro Honorary Combersa. En dit is dat gezien. Je komt bij Alfro Honorary Combersa. Is that what the dish is called? Yes. No way! Die vleesjes is nog bruin gedraaid. Het bruin is al gedraaid is. Ik heb een beetje schade gehad. This is as brown as it gets in the pot.
And then we can start to assemble. Sa eie mengsel ingooi. Dit hoe kom jy dit so fyn gemaak het. You know that machine of yours makes it so fine. Be careful. Wat is dan nog met 'n vlieg? En dan vir die seasoning is nou net salt en black pepper. En bring die time keer in. Oh, the time now is 2:12. Nee, nie daai time nie. Titi, That was funny. Say it was funny. as jy van nie is nonsens praat, bring jy dit nie laat ek nie meer gooi. Oh, Daddy, proof that you are the father and I am the child. Ja, jy is altyd van. As dit al bietjie time nie. As dan net van die kas is okay, Italian herbs or mixed herbs or something. There might be oregano. Give me oregano. But this dish, I like it with thyme. Give me time but late. Let it take for me. So we ran out of thyme and now we're running out of oregano. You need to check these things before you sit down to Yeah, cook them. 6 weeks in bed. 6 weeks. I need to take stock of whatever is in my cupboard. Daar van die souten op. En die a teaspoon pepper. A teaspoon salt. As nou to taste. Dan eet jy nou jou meat na hierdie mengsel toe. Lekker braai. And this is 1 block of beef stock. Lekker water gemeng. Half a cup of water. Daar gooi je het in. And then we're gonna leave this for the meat to raak een beetje zacht. Yeah. To simmer. We're gonna simmer it until the meat is soft and tender, and then we add the rest of the ingredients. Capish? Mustn't we add the potatoes? Honey No, potatoes? no, Okay, like no. butter and stuff like that. Near. Don't jump the gun, please. Oh, okay. Please get it in. So I'm gonna leave this now. It's gonna take about 45 minutes to half an hour. Half an hour or 45 minutes. Hoe lang kan het wees dan? But anyway, until the meat is soft and tender, then you're gonna add your cabbage. Remember, no, the cabbage is so hard and out of this. Het gaan zacht worden. Ja. But I'll show you. I'll teach you. So die vlees is nou gaar, semi-gaar. Daar is die gravy, die lekker gravy. Ek gooi nou my kooltjes in. Lekkertjes. It's a lot of kool. Jullie gaan allemaal kool eet. Jullie gaan kiezen. Mommy. So die kool gaan ek nou net, so gaan ook nie die pot omroer nie. As jy dit nou op die stoof kook nie, dan jou vlees moet allerlei goedjies doen wat ek gedoen het. Jou eie vry, jou vlees vry, alles. En gooi jou water of jou beefstok in, maar jy jou pot toe. As die vlees zacht is, dan gooi jy dit nou so in. Op die stoof, as jy nou nie een electrical pot het. These electrical contraptions of yours have really come in handy since you've been incapacitated. Yes. Since you can't stand at the stove. Tappeltjes pak je boor op. Je roer je aan die pot waar je nog. Als je zo staan. Je lost hem net zo. Die gravy gaan opkook. Zoals je opkookt, zo gaan je zacht maken. Je steam hem zacht. En that's it. En als die aardappels gaar is, dan gaan we zo roeren. Als die aardappels zacht is, dan roeren ze pot.
Okay, so vir die step moet ek nou staan. Kom kyk nou. When you're right, you're right. Ek kan sien. Aardappeltjies is sag. Aardappeltjies is sag. Nou roer ons die pot om. Nou roer ons die pot. Nou, wat gaan nou gebeuren? Gaan we hem op een hoog stel. Laat hij nou lekker in water afkoken. Dan is die koolbrei klaar. And it's ready for taste. For tastekies. Ik heb nu maar mijn hele outfit gechanged now because ik heb de lust gevraagd om kleren eraan te zetten. Maar ons gaan nog een tastekies doen. Daar is die koolkie klaar. Papa, we gaan maar nog taste. Goed. The crucial moment. Kijk, daar is een stukje breed gevallen. We gaan nu zien hoe proeven. Hoekom kyk jou pa dan nou vir my so? En die patat, jy het opgedra vir 'n patat. En die boonste is vol, dus waarom nog al een eet? So guys, Baie lekker my vrou. dit is nou onze koolkos vir die dag. 10. En as julle nou die videoetjie gelike het, moet nou nie vergeet om te Klik. like en subscribe.